Goeiedag, mijn naam is Loet Rammelsberg. Ik ben de medeoprichter van Vacancy. Vacancy staat voor video en vacature. En wat wij doen is, wij brengen binnen 24 uur een vacaturetekst in een korte animatiefilm. Dat betekent dat je online met je vacature beter wordt gevonden, dat je beter zichtbaar bent en dat je ook betere kandidaten krijgt op jouw vacature. In februari hebben wij meegedaan aan het Flex Innovatiefonds. En uiteindelijk hebben we hier de hoofdprijs en de publieksprijs gewonnen. Dit heeft ons, mede dankzij de experts die het Flex Innovatiefonds aanleverden, heeft ons heel veel strategisch inzicht gegeven in hoe wij onze start-up nu verder kunnen groeien tot niet alleen een nationale, maar ook een internationale speler op het gebied van videovacatures. We hebben ons bedrijf inmiddels van 2 tot 7 mensen laten groeien en hebben inmiddels 350 klanten door Nederland heen en 10 verschillende partners zoals recruitment systemen en vacaturebanken. Heb je nu ook een leuk idee in de flexbranche en wil jij volgend jaar in 2015 de winnaar worden? Doe dan mee met het Flex Innovatiefonds en wie weet win jij ook zo'n mooie champagnefles.